Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier. Vanavond in Vastelovensnuit. Wouter Nelissen gaat kist kappen in Nederwiert. Wouter, wat is het eigenlijk? Ja, Jolien, wat het precies is, durf ik ook nog niet te zeggen. Wat ik wel weet is, als die vanavond naar het gemeenschapshuis komt in Nederwiert, dan hebben ze gratis toegang als ze een kist bij de hebt. Maar die doet wat voor kist, doetskist, kleinkist, fruitkistje. Maar als ze gratis naar binnen hebben ze die niet bij, die kunnen ze die kopen. Met stek, €3,11. Dan hebben ze dus een stek en een kist. En dan gaan ze naar binnen. Ja, wat er dan gaat gebeuren, natuurlijk van zoek. Boeteland-correspondent Tom Doesborg is terug in het land en klaar voor de boetezitting. Tom Doesborg, terug in het land. Wie is het met weer dich? niks. Tom. Ja? Tom, wie is het in Venlo? Ja, Jolien? Goed, dit probeer voor zo dadelijk opnieuw die verbinding naar Venlo te maken. Remung dan, de Vastelovend is officieel begonnen en Patty van der Weert, die wordt er vanmiddag bij. Morgen wordt het stationsplein in Remung bezocht door zo'n 25.000 man tijdens de statieverstatie. Maar nu is het tijd voor de jeugd, de scholenverstatie. En weer vandaag in Vastelovensnuit. We gaan voor de allerlaatste keer Prins uitroepen. En bij welke carnavalsartiest kent ze de glotte knippen en scheren? Dit is het Vastelovensnuit met Jolien Linssen. Welkom bij Vastelovensnuit. Ja, we hebben de ganse week afgeteld naar de Vastelovend en verzint er bijna morgen dan is de boetezitting in Venlo en dan gaat het natuurlijk helemaal los. En Michel J. die is vandaag al in Venlo om de stemming door te peilen. Allah vanuit Venlo. Venlo, de stad van Jokes met een echte prins. Hallo prins, welke prins bist je? Van Jokes. Een echte Jokes. Toch? Een echte Jokes. Dit is de haan van Jokes, hè? Ja. En ze is echt kukkeleku, doen we een haan? Ja. Samen, oké? 1, 2, 3. Kukkeleku. Vasteloven is hier geopend. We zijn hier lekker in het heerlijke winterse Vastelovend weer tussen bergen carnavalisten. Prachtige carnavalisten. Dames, goedemiddag. Hallo, wat ziet er prachtig uit. Dank je. Vertel eens, wat is nu die echte Venlose carnavalsfeer? Ja, ik weet het niet. Ik ging eigenlijk naar de stad toe om zak te kopen. En dan zie ik dit hier allemaal. En ik kreeg kippenvel. Wie is in de tienen? Dan leverkou uit. Wie is toch in de... Wat bleef? Dan leverkou uit, dan dit missen, toch? Ja. Ja, koude vuur, die kan er goed mee omgaan. En deze sfeer wel. Dan dans nog lekker. Heel fijn Vastelovend. Hetzelfde, dank je. Even weer kijken, want dit is zo prachtig. Even een man erbij, hè. Alaaf. Alaaf. Zeg, nu is het echt winters weer. Hè? Wat doet u nu om lekker goed warm te blijven tijdens die dag? Goed aantrekken. Thermo-ondergoed. Mogen we dat zien? Dat duurt helaas niet. Helaas. En de knieën kunt het zien. Daar zit het. Prachtig. En zijn er nog meer dingen om te doen? Zeg maar tips om zich warm te houden? Ja, goed eten van tevoren en genoeg drinken. Dus vanzelf warm. Wat staat er op het Vastelovens recept? Wat staat er op het Vastelovens menu? eigen gemaakte soep. Heerlijk. Lekker. En beer. En bier. Hartstikke bedankt. Fijne Vastelovens. En alaaf. Oké, even. Kan er mij eens laten zien wat nu een echt Venlo's Vastelovend vieren is? Laten zien? Ja, laten zien. Ze zijn op beeld. Nee, dat kent ze ook. Ken het ook, hè? Ja. Nee, dit is zo bruin dan maar een paar. We zien raar. En dan gaan we in een vastmaken erachteraan. Ja,
Ja, kistkappen dan. Ik hou er zelf tot vandaag nog nooit van gehuurd, maar het is een oude traditie in Nederweert die door elk jaar op vrijdag voor de vastelovend plaatsvindt. Antropoloog Wouter Nelissen is op pad om uit te zoeken wat het dan precies inhoudt. Wouter, wat ben je al te weten gekomen? Ja, nog niet superveel jullie, maar wat ik de shows ook al zag, ik weet dat ze in ieder geval een stek moest hebben en er moest een kist bij zich hebben. Dan maak je gratis naar binnen in de Pinnenhof in Nijweert. Maar als je die niet bij zich hebt, kun je die kopen. Kistje met stek, €3,11. Ik heb geen kist bij me, dus die pak ik dan gewoon even van de stapel. Oh, wacht, dan valt meteen alles. Dan gaat meteen het ganse decor naar de scheis. Jos, gelukkig besticht er ook van de Pinmakers. Goedenavond. Goedenavond, niet van de Pinmakers, maar van Kapel Klein-Menuchter. Kapel Klein-Menuchter, en dat zien de lui die vanavond us gaan begeleiden. De lui gaan begeleiden die vanavond allemaal naar de Pinnenhof gaan komen om te gaan kiskappen. Ja, precies ja. Ja, kiskap. Toch wel een traditie in Nijweert, mag ik zeggen. Ja, dus de naam zit het al. We gaan vanavond lekker al met z'n allen op de muziek op het kistje houden. En een beetje de frustraties van voor de vastelovend eruit houden. Ja, want dat was eigenlijk mijn volgende vraag. Waarom in godsnaam op een kist houden? Ja, wat is er leuker als op een kist houden, moet ik zeggen. Maar eigenlijk is de traditie, ja, het is niet geverifieerd, maar al heel lang terug. Misschien al van voor 1900 zeggen ze wel alles. Maar Middeleeuwen, denk ik, wie weet. Ik was er zelf niet bij. Maar de traditie gaat terug vastelovend vrijdag tegen de gevestigde orde op die kist houden. Hè. Een beetje glotte huren. Maar wat is, vastelovend die, dat is toch een beetje de spotdrieven met de gevestigde orde. Dus dan doen we dat dunnetjes over. Hè. Zo is het. Maak het eigenlijk nog gedoe verlopen even langzaam de zalen. Dan kunnen we met een aantal leden van de kapel die hij al verzameld zien. Kunnen we even gaan demonstreren wie dat daadwerkelijk in zijn werk gaat. Oh, dat zien ze al bezig, jongens. Erik, kun je de muziek erbij aanzetten of niet? Want er hoort ook een muziekje bij. Maak het nog gedoet, Jos, wat voor kist dat verhouden? Maak je gewoon een doetskist metnemen of een fruitkist? Of? Maakt in principe niet uit. We hebben wel eens een kistenmeter aan de deur gehad, omdat mensen inderdaad met toetskisten of elke koelkastkisten aankwamen. Maar tegenwoordig is het iets beschaafder, maar het maakt nog steeds niet uit. Beschilder het of neem zelf wat mee, timmer wat in een, pak wat uit de kast, maakt allemaal niet uit. Moet wel lekker lawaai dit, hè? Sorry? Moet wel lekker lawaai dit, hè? Ja, dat maakt wel wat lawaai, ja. Dat is voor de artiest ook een kunst om er bovenuit te komen, ja. En dat zitten er nog maar een paar. Ja, dankjewel Wouter. En ga ik nog even durk met houden, want volgens mij hebben ze er wel feeling vuur. Ja, al heel veel prinsen en prinsessen hebben we voorbij zien komen in dit programma. Vaak op van de zenuwen, zo vlak voor het uitroepen. En wat blijkt, of ze nu heel jong of het ouder is, maakt allemaal niks uit. Het blijft even spannend. We gaan beginnen met onze carnavalsmiddag 2018. We krijgen dadelijk een prins en prinses. De toejuichingen van het volk, die maken het bijzonder. Het veert niet aan. Ja, we hebben een vermoeden. Misschien. Wat zegt je? Is hem dat altijd sterk? Nee, dat is hem niet. Nee, dat is de cameraman, maar het prinsenpaar is zich nog om aan het kleden. Oh. En Matti, de schoenenprins. Maar daar hebben ze hem getrouwd. Dus dat wordt geloof een paar decennia geleden. Ja, dat is al lang geleden. 39 jaar. Maar toen was ik nog een schoenenprins. Zit te zeuren op zee en ga uit met je. Dan ze spring in de rij en vergeet allemaal carnaval. Ik heb me laten vertellen dat het binnen vol zit. Dat hebben we net ook gezien. En ze zijn ook wel benieuwd wie het prinsenpaar is. Ja. Vol verwachting. Ja, dat zoomt toch al een tijdje rond. Weer zou nu de prins worden. Amuseerde mij met mijn gouden kruintje op. Dames en heren, bewoners van de Bijaard.
Dank u voor het warm applaus bij de ontvangst. Dank u wel. En nogmaals, alaaf voor de bejaard. Alaaf! Dat is niet een handbeer. Dat is niet een handbeer. Die giet niet in alles, alles, alles minus één. Wat zit hier doen dan? Mindestens doet sprookje. Mindestens doet sprookje. Ik voel me gelukkig, ik ben in het handbeer weer. Ik heb de tranen in de ogen. Echt? Ik koes schenken. Ja, dat mag toch? En wie is het met prinses Marleen? Ja, die vinden het ook heel ontroerend. Nog net janken. Ja. Ik koes zo janken. Nou, leuk toch? We hebben toch een zeer mooie dag bezorgd. Ja, dat kan ze wel zeggen. Wie gaan voor dat afsluiten dan? Straks zingen we samen. Het was gelopen, dus daar komen we weer beneden. Zingen, dansen, springen, allemaal gek. Om 1 uur vanmiddag sting Remung al op zijn kop. Toen begon door de scholenfestatie. Patty van de Weert die wordt door en die vierde met. Man, wat boven zie je, het zonnetje schijnt en iedereen is er klaar voor. Op het stationsplein in Remung vindt natuurlijk de scholenfestatie plaats. En volgens mij zit de sfeer er al super in. Ik denk dat dit vanavond echt wel hier gaat gebeuren. Verstappen. Hoeveel kratten bier zijn dat? Dat zijn 300 hupjes ongeveer. 300. Hebben ze die alleen opgedronken? Nee, natuurlijk met mijn vrienden. Een fantastische rugzak met leuke inhoud. Wie lang denkt zich dat die rugzakje vol blijft? Iedereen heeft wel eens een rugzakje met e-lijntje en alles. Dus ik loop er al mijn ganse leven met. Maar ik heb zo'n rugzakje vol met spas als ik dat zo zie. Denk je niet dat veel mensen dit e-lijntje vinden? Als het subbek is. Ik werd er gelukkig van, dus ik denk dat ik er... Ja, ik vul hem gewoon elke dag bij. Gewoon eindeloos. We hebben vandaag gewoon een hele mooie dag. Het weer zit met. Het is wel koud, maar het zonnetje staat mooi in de lucht. Klare lucht. En als die kinderen en die jongen allemaal plezier hebben, heb ik ook plezier. Eigenlijk vind ik het een beetje een watje. Waarom? Omdat als ze een Schotse rok aan hebt, dan moet ze met die platte been daaronder. Maar het is koud. Maar het zonnetje schijnt toch? Het zonnetje schijnt nou nog wel, ja. Maar vanavond niet meer. Ik blijf heel laat. Gemiste kansen. Alle vrouwen vinden dat natuurlijk ontzettend interessant. Jij ook? Ik ben al een beetje te oud. Dan doe ik hem meteen uit. Oh, dat gaan we niet uitzenden. Oké, toch niet? Nee, heel veel plezier. Nu is natuurlijk scholenfestatie, maar morgen wordt het plein gebruikt voor de statiefestatie. Ja, dat is inderdaad zo. De scholenfestatie is eigenlijk ontstaan nadat de statiefestatie eigenlijk zoveel werk was dat we het niet meer op één dag kosten boeren, maar een tweede dag hebben we moeten ook uitvinden. En omdat toch heel veel schooljeugd al een beetje vrij was in dit tijd, hebben we dan een scholenfestatie aan vooraf laten gaan, zodat we meer tijd hebben om op te boeren. Maar dit spreek ik alweer van 13 jaar geleden. Inmiddels is het alweer veel meer vuildrukker. En inmiddels staat hier een grote taak voor de opvolgers, de Nugarde, die het inmiddels doen, de organisatie op zich hebben genomen. Die krijgen nog veel meer werk, maar ze hebben wel hetzelfde gevoel erbij. Het is de grote happening in Remung, het begin van de vastelavond. Ja, want ze hebben het over het grootste boete-evenement van de vastelavond. Dat moet toch best wel gaan met de donorsorganisatie. Ja, als we nu hier staan op dit moment zijn we denk ik wel heel erg trots het verder mogen organiseren. En dat iedereen op het plein dan helemaal losgaat. Dat is fantastisch. Maar de sfeer zit er nu ook al heel goed in. Maar zit je er klaar voor morgen? Ja, we zijn op morgen begonnen met opbouwen. De sfeer zijn vanaf vandaag helemaal klaar om morgen er een heel spetterend feest van te maken. Nou ja, de weer zit nu gaat de jeugd helemaal los. Maar morgen natuurlijk de statiefestatie. Voor iedereen, voor jong en oud, hier in de Remung.
Ja, een treurig bericht dan. Vastelovensmuziekverzamelaar Mark Hermans, ook wel bekend van Immer der Never, die is ontroostbaar. Daar houdt een redelijk unieke LP op de kop getikt. En daar is het niet gans goed met afgelopen. Hij stortte zijn hart uit bij Henk Hover. Ja, ik hou nog een hele mooie, die heet Carnaval in Limburg nummer 2. Een schellakenplaat, maar die is vandaag gevallen. Ik ga hem ophalen bij Peter van der Straat in Heerlen. En dan wil ze me aangeven en zegt, kijk, hij zijn ze. En dan pats het flatscht zo uit de plastic verpakking, weet je, dat glitst allemaal. Unieke opnames. En hij is dus een stuk vastelovenscultuur kapot gevallen vandaag. Ik zou het echt fantastisch vinden als we weer zo'n plaat zouden kunnen vinden. Dat voor in ieder geval Peter van Straten weer een gaaf exemplaar kunnen geven voor zijn collectie. Maar dan digitaliseren we hem natuurlijk. En dan hebben we bij L1 ook fantastische opnames uit die jaren. Want dat komt natuurlijk nooit meer terug. Ja, het gaat om de plaat Carnaval in Limburg nummer 2 of nummer 2. Heb je die nu toe in de kast staan? Dan check even een mail naar henk.hover@l1.nl en dan kunt je de vastelovend van een hele hoop lui weer goed maken. Buitenland-correspondent Tom Doesborg dan, die is vanmorgen geland op het vliegveld van Tegelen. Net op tijd voor de boetezitting en hij is op dit moment op de parade in Venlo. Tom, wat leuk dat ze weer in het land is. Wie is het met dich? Jolien, ja. Ja, ik huur dich. Ja, dat is al een gigantisch genot. Ja, in Luxemburg waren allemaal korte kabels en verkeerde stekkers die niet erbij pasten. En in Italië, ja, daar hadden ze eigenlijk een andere stroommaat. Daar hadden ze geen 220 volt. Dus daarom vielen allemaal die verbindingen uit. Maar het is fijn om dich te huren, toch Jolien? Huur ik dich nou? Jolien? Ik huur dich ook. Ik kan het bijna niet geloven, maar nee. Het is toch? Jawel. Ja. Ik huur dich, Tom. Verhoud het nog even vast. Tom, we zijn erg benieuwd naar de boetezitting morgen. Wat kan je ons vertellen over het programma? Wat kan je verwachten morgen? Nou ja, dit is de parade. Hier staan 3 podia georganiseerd door het stadscomité BBZ. En er zijn in totaal 6 podia in de ganse stad. Plus nog het podium natuurlijk in de Zoepkool, de Aldemeert, het podium van L1, waar we morgen om 11 uur live beginnen. Ja, met een prachtig programma met de grote artiesten allemaal achter elkaar. Hopelijk is iedereen hersteld van het enorme tsunami aan griepbacteriën die ook onder de artiesten is losgelaten. En zal iedereen op tijd aankomen. En dan hebben we een prachtig, speciaal, uniek programma hier in 2018. Bij de 27e editie alweer, Jolien, van de brandweerboete, gewoon de boetezitting. Dus het gaat hard, we gaan op naar de 33. Dankjewel Tom. En uiteindelijk kunnen we het dan toch allemaal goed. Hebben we Tom Doesborg toch nog gehuurd in dit programma. De optocht in Maasneel dan, dat gaat dit jaar niet door vanwege een gebrek aan belangstelling. Maar daar laten ze het niet bij zitten. Ze zijn met een alternatief gekomen. Ja, de vasteloven in Maasneel ziet er net even anders uit dan ander jaren, want ze hebben geen carnavalsoptocht door het dorp. Maar ze gewoon het anders aanpakken en het heeft alles te maken met dit. Oh, kom op Nina. Zo, ja, dat is over om de sommer te uitrollen. Want jij gaat een vastelovensvillage laten plaatsvinden, hè? Ja, dat klopt. Wat is dat dan precies? Ja, de vastelovensvillage, moest je zich voorstellen, dat is echt een vastelovens theater, straattheater. Alles speelt zich af hier, boete op Rotenstraat, alles in de open lucht, podia, artiesten en natuurlijk onze Rode Luiper. Ja, want wat gaat er dan allemaal bij de Rode Luiper plaatsvinden? Ja, de Rode Luiper is eigenlijk, vroeger had ze een optocht. Een optocht dat trekt door de straat. Wat we nu eigenlijk willen doen is, de optocht staat stil. En de mensen trekken over de Rode Luiper langs de optocht, langs de artiesten, langs de Einzelgangers, de groepjes. En iedereen die zin heeft om gaat te doen op de Luiper. Dus eigenlijk, stel nu dat ik zondag denk van ik wil ook meedoen, dan kan ik gewoon een plaats innemen langs de Luiper en dan gewoon ik ga doen. Ja. Ga je dat zelf ook doen? Dat is wel de bedoeling, ja. Je kan moeilijk in een bestuur zitten en dan zelf aan de kant gaan staan. En wat ga je dan doen? Ja, dat weet ik nog niet. Wat me geïnvuld. Wie ik me verkleid heb, hoe ik dan zin in heb. Als ik op dat moment denk, ik pak een appelsinekistje, ik ga erop staan en ik ben het vrijheidsbeeld.
een beetje het vrijheidsbeeld. Dat was wel heel erg benieuwd. Ja. Je hebt dit idee laten ontstaan omdat er weinig animo was voor de optocht. Ja, dat klopt. Maar wie kreeg hier dan de lieve geenthousiasmeerd? Ja, dat is eigenlijk een wisselwerking van starten met groepjes mensen bijeenzetten die gaan kijken van wat is leuk, wat kunnen we doen, hoe zijn mogelijkheden. En vervolgens is het dan een groep bijeenzoeken die dat uit gaat boeien en die gaat zorgen dat er voldoende tam-tam komt, waardoor dat zo'n idee en zo'n programma de wereld ingeslingerd werd. En zit je er helemaal klaar voor? Is het gelukt? Nou ja, dus jullie zijn nog volle poelen bezig met de laatste puntjes op de i, maar we zijn wel klaar. De straat hing vol met vlaggen, met posters, met versieringen, social media, noem maar op, stickers. Die mevrouw achter zich kan ook wel plaats. Yes. Ja. Maar mevrouw, jij kent ook meedoen, hè? Jij kent ook langs de rode luipen gaan staan. Oh, kom maar, gewoon spelen. Nee, maar dat is dus eigenlijk wat je bedoelt, hè? Ja, dat is precies wat we willen. Dat mensen op dat dag die hier zijn, die denken, hey, wacht even, dat is ga dan doen. Ik kan ook gaan doen. Ik kan ook gaan doen. Een en al theater, Ja, dus precies. hier in Maasneel. Ja. Maar kan iedereen komen kijken? Ja, het is voor iedereen, maar we hebben wel wat heel speciaals. En dat is een visum. En het visum is eigenlijk een soort toegangskaartje tot de village. Iedereen moet komen. Dat visum kind ze krijgen, maar het visum weer een collectors item. Dus als ze komt, zorg dat ze er een krijgt. Maar normaal is er een heel lang aanvraagprocedure aan vooraf gegaan, Ja, hè, dat voor een klopt. visum. Klopt. Maar dat is hier dus Nee, anders. veel zin, hallo. Het is vastlovend, hè, jongens. Nee, dat is zeker waar. Dus één groot theater in Maasneel, zondag vanavond, wie laat? 11:02. Dus als je nog het leuks wil doen, uitbeelden, wat dan ook, kom maar naar Maasneel. Kijk maar naar de luiper en hier gaat de staan. Carnaval is niet alleen maar lachgehuur, het is ook een serieuze zaak. Vastelovensvereniging De Nateraaf uit Venlo is zich er goed van bewust en zet zich in, offert zichzelf zelfs op voor het goede doel. Marcel, wat is het eigenlijk gezellig? Nou, dat is altijd gezellig hier. In Venlo is het altijd gezellig. Wat is er aan de hand? We zitten op dit moment opgesloten, 4 uur lang, in het glazen café van Venlo. Om ons in te zetten voor mensen die geen joeks hebben. Oké. Is dat een groot probleem in Venlo? Ja, dat is toch wel een probleem, ja. Dat is toch, dat zie je toch om de geer. Want ik zie dat misschien in ganz Limburg is dat, hè. Mensen die stonden de optocht te kijken, met een lang gezicht. Die lachen niet even, ze zingen niet een liedje mee. Die stonden maar een beetje serieus te kijken. En we vinden dat die mensen ook joeks kunnen gebruiken. We willen dat we de joeks met elkaar delen. Zit je heen het inzamelen en dan verspreid je hem over Venlo of over de rest van Limburg? Vanavond verzamelen we de joeks. En in principe alleen van Venlo. Maar we kregen net een donatie vanuit Kapel of Panningen. Ja. Dus ja, misschien wordt het zo goed dat we ook buiten Venlo kunnen gaan doneren. We zien aanvragen vanuit de ganse provincie. Ja, eigenlijk wel van de kast wel zeggen. Ja. We hebben vandaag ook Maastricht een telefoontje gehad. Die willen ook eenzelfde glazen café beginnen in Maastricht. Dus ik heb het idee dat dit idee toch wel in meerdere steden gaat gaan lopen. Ja, ik kan er niet meer van maken. Vertel me, wat heb je doen? Een gedichtje wil vragen of wat heb je gepland? Nou, we hadden eigenlijk niks gepland, maar we zijn van de Plus uit Kapel. En we zien de Plus uit Kapel, mensen! Wij hoor je echt natuurlijk in de Plus. Maar dit is toch waanzinnig, hè? De Plus! Hey, maar 4 uur opgesloten zitten? Ja, op zich valt dat allemaal mee. Of de kastbaas als we een keer toes op de bank zitten. Ja. Maar in dit geval zien we dus met elkaar, met een man of 11 zien we opgesloten in een café. En we mogen 4 uur lang niet eten. Maar wel drinken en niet plassen. Wel drinken en niet plassen. Mag ik dit dan namens de ganse vastelovensvierende gemeenschap van Limburg ontzettend bedanken. Ontzettend bedanken voor de inspanningen die het hier belangeloos aan het leveren ziet voor de jeugd. Geen mogels bedanken, geen probleem. Dank u wel. Dat kan bij ons de cover. Altijd de laatste. We schoeten zelf wel de. Gans op de bel!
voer in de wind en het Vastelovend artiesten die stonden vaak op een voetstuk, maar natuurlijk zijn het gewoon lui, net zo wie du en ik, die een baan hebben en die de hypotheek moeten betalen. En die andere kant van artiesten, die laten we zien in dit programma. Vandaag een artiest die weet wie je dich moet knippen en scheren. Zuster van mijn mam hou een kapsalon, een meersje. En als kleine jongen ging ik dat met mijn mam met. En ik vond dat geweldig. Het is een vak waar ze trots op mocht zijn. Want het is een beroep, je bent met lui bezig. Ik heb een speciale prijs voor dingen. En dat is €11,11. Ik zat op de Kappers Hogeschool in Rotterdam. En dat zeg ik altijd tegen de klanten. Op de Kappers Hogeschool, dan kijken ze er aan. Ik zeg ja, want het was op de 6e etage. Met vastelovend doe ik mij getuiken om de nek. Dat geeft mij weer de kriebels en dat maakt mij net te gek. Want aan dat duiken zit mijn vastelovensinstrument. Dus kent het niet meer kapot, zo voel ik me content. Ik ben een hele emotionele, maar ik kan enorm genieten van plezier. En een dag niet gelachen en een dag niet geleefd. Dat is altijd mijn slogan geweest. Kom ze met, kom ze zitten. Ah, dat zijn vluchtjes aan, hè. Bij de tijd, hè. Ik zeg het ook altijd op de bühne, hè. Van u geniet ervan, want wat nu is, dat is morgen misschien niet meer. Steeds geschreven in ons ogen, wat is dat? Een schoon gezicht. Nu zuist het toch weer stralen, wie dit en ook wie mij. Het gekke is dat ik een van de schoonste zinnen vind. Wie heeft het toch verzonnen? Wie is het wat begonnen? Zeg het mij en kijk mij aan. Wie ging het er maar weer en maakte ons nog blier? Zeg het mij en kijk mij aan. Waardoor kunt het verbinden? Samen zo verwinnen. Zeg het mij. En snap je wat ik bedoel? Die zin, hè, dat is al een zin van, ja, die lacht me dan ook zelf heel erg aan. Ja, die andere zinnen ook natuurlijk, ja. Gezellig persoon, een grapjesmaker. En ja, tegen iedereen heel erg aardig. Ik houd zoveel van humor, dat ik bijna geen gesprek zonder humor kan hebben. Daardoor kan ik met u praten en zo is mijn leven dan ook, dus zo ben ik. Die lachen en tranen zit elkaar bijeen. Ja, we hebben het hem al de ganse week gevraagd wat voor een weer werd het met de vastelovend. En elke dag zag je het anders. Dus vandaag hopelijk een definitief antwoord op die vraag van onze weerman Zijs Telen. Zijs, kom er maar in. Ja, het vastelovensweer valt ook dit jaar weer samen met carnaval. Dus je kunt helemaal goed. Ook hier in Kesselijk. Ik ben in het Eikateriek. En hier vindt over precies 30 dagen de Einzelgangeroptocht plaats. Wat voor weer dan zal zien is natuurlijk niet koffiedik kijken. Want in Kesselijk hebben we de prachtige Eiffeltoren van Kesselijk. Sommigen noemen dat ook wel de hoogspanningsmas. Nou, ik ga wel zorgen dat het op beeld komt. Ik zorg voor mistbanken. Ik kan de mensen nog zittend naar de Einzelgangeroptocht kijken. En als er mistbanken zien, is het meestal terug. Geldt ook voor de komende carnaval. Meestal terug, kooienwind, soms een bu. Alle details op het nieuwe medium L1 teletext. En tot slot de vastelovensweerspreuk. Hoor je de eikaters uit de komende dagen in de cafés het neet terug achter de oren, dan kent ze in het zonke hier naar de Einzelgangeroptocht komen koekenoeren. Dat was het weer. Doet weer eens wat is, met hopelijk wel een betere microfoon dan dit jaar. Alaf! En dit waren dan de allerlaatste uitzendingen van Vastelovens Nieuws. Bedankt voor het kijken en maak er een hele chique, warme vastelovend van. Koud? Dat heb ik niet gehoord.
Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier.